anger management goed of post-traumatic stress Ja, van die army. Ja. Dat Barata was hij bro, die altijd zijn kop gekap. Dus hij, zo'n level. En hij was aan de gully. Hij was zo aan de gully. Hij kan mij rood, hij kan mij zomaar rondgevolgen en die dingen zijn die klein. Jo! Het later waren gezien dat, nee man, kijk hier. Tangas. Hij was, oh wat ik heb hem gefilmd geraakt met die op zijn naam was Johan geweest. Huh? Ja, je zal zeker niet die video kijken. Hij was ook haar geweest voor, ook anger management man, zo man. Zo was verschillende goed, zo ik was me obviously af. Ik dacht video kom ik aan was, maar toen diagnosis, manic depression en bipolar, you know. Dat was die diagnosis. En ik was de tijd ook geweest toen ik haar in was. Ik was de tijd. So, ik kan gedeeltes van het onthouden tot op een gedeelte wat ik niet meer zo hevig als de tijd was. Oké. Van toen ik ingaan, toen was ik alright, maar toen raak ik een beetje violent aan binnen.